voor bedrijventerrein Schiphol Trade Park in Hoofddorp heeft gebiedsontwikkelaar SADC de ambitie om het meest duurzame en circulaire bedrijventerrein van Europa te ontwikkelen. Biobound is een uniek product, welk is opgebouwd uit circulair beton en biobased materiaal. Het materiaal staat achter mij en heet Miscanthus. Miscanthus is een grassoort dat elk jaar ongeveer 4 tot 5 meter omhoog groeit. Daardoor heeft het een enorme hoeveelheid CO2 nodig als bouwstof voor zijn stengel. Deze stengel, gekalibreerd in kleine lengtes, wordt toegepast in onze trottoirbanden, tegels en stenen, welke ook hier op het Schiphol Trade Park worden toegepast. Wij zijn Miscanthus Groep Haarlemmermeer en wij telen Miscanthus onder andere rondom de luchthaven Schiphol en op Schiphol Trade Park. En hij heeft als voordeel dat ganzen er bang voor zijn. Dus wij telen hem onder andere rond luchthavens met als een van de doelen de ganzen bij de startbanen weg te houden, waardoor vliegen veiliger wordt. Het is een plant die enorm veel biomassa maakt, die wij verwerken als grondstof voor onder andere beton. De vezel wordt hier verkleind, zodat we hem op allerlei mogelijke manieren kunnen toepassen in onder andere verwerking tot betonproducten. Wat u hier ziet zijn prefab betonbanden welke wij hebben gemaakt voor het werk Schiphol Trade Park. Ook de trottoirbanden ziet u hier staan. De banden zijn opgebouwd met een deklaag van gewoon beton en de onderbeton is biobased. Hierdoor is duurzaamheid gegarandeerd met bijvoorbeeld strooizouten in de winter. Kwaliteit staat voorop. Het is een duurzaam product gemaakt met Miscanthus, een gerecycled betonpuingranulaat. Wat het unieke maakt aan het werk Schiphol Trade Park wat wij mogen leveren aan KWS, is dat de grondstof van het biobased betonproduct hier letterlijk groeit in de Haarlemmermeer en bij het werk. Schiphol Trade Park is het eerste project ter wereld waar dit circulaire beton in de vorm van banden en stenen wordt toegepast. Het gebruik van biobased bestrating draagt bij aan de circulaire en duurzame ambities van SADC.